In Dongen is afgelopen weekend een grote zandzuiger gezonken bij de zandafgraving van de Noord aan de Moerse Dreef. De brandweer rukte uit met een tankautospuit en een hulpverleningsvoertuig. Er is geprobeerd om de boot op het droge te krijgen, maar vanwege de afmetingen van de boot lukte dat niet. De brandweer keerde terug naar de kazerne. Komende week zal er naar de oorzaak gekeken worden en hoe de boot weer op het droge kan komen.